Funshoppen afgeraden, maar sfeerverlichting in straten toegestaan. Het is maandag 23 november. Dit is Zeeland Nu. Gemeentes gaan wisselend om met kerstverlichting. Aantal bruinvissen in Noordzee flink toegenomen. En maatregelen bij Hoek om hoofd boven water te houden. Goedenavond. In de meeste Zeeuwse binnensteden hangt dit jaar gewoon de kerstversiering. Dat zorgt voor gezelligheid en een meer gastvrije binnenstad. Maar is het in coronatijd wel zo gepast als mensen thuis moeten blijven en vooral niet voor de lol moeten gaan winkelen? We vroegen het op straat in Middelburg. Ik vind dat in deze tijd een beetje gezelligheid, daar zitten de mensen op te wachten. Ja, en hopelijk brengt het ons een beetje bij elkaar. En als we allemaal op de 1,5 meter letten, dan moet het gewoon goed komen samen. Ik denk dat op zich als je met z'n allen buiten bent op afstand, moet er nog iets te doen zijn zeker. Ik bedoel, en dan is zeker zo'n kerstversiering misschien wel een beetje sfeerverhogend. En goed, ja, gewoon doen. We hebben alle filmpjes en alle Netflix en alle spelletjes en alle games hebben we dan wel gezien. Dus dan is het leuk dat er wat opgewekst te zien is. Dus hoe meer kerstversiering, hoe beter. Dat gaat in ieder geval niet op voor Goes. Daar staat verslaggever Mark van Leijden. Want Mark, daar hebben ze er juist voor gekozen dit jaar geen kerstverlichting op te hangen. Nee, die keuze hebben ze eigenlijk gemaakt vanwege corona, om dat niet te doen. Je hebt trouwens geen vergunning nodig hier in Goes om sfeerverlichting op te hangen. Maar zoals je ziet hier achter mij, Goes ondernemers, geen sfeerverlichting dit jaar. Ja, zijn er nog meer gemeentes die de verlichting dit jaar laten voor wat het is? Nou, in Vlissingen hebben ze er zelfs voor gekozen om eerder sfeerverlichting aan te brengen dan andere jaren, dan vorig jaar bijvoorbeeld. Als je kijkt naar Sluis, hebben ze ook gewoon gekozen voor sfeerverlichting. Ze zeggen als reden dat het een beetje voor de eigen inwoners is, want veel toeristen zijn er op dit moment niet meer. En de gemeente Middelburg heeft eigenlijk geen seconde getwijfeld. De feestverlichting ophangen heeft niet geleid tot discussie. Wel heeft geleid tot discussie allerlei activiteiten, zoals in de media ook naar voren is gekomen. Maar de sfeerverlichting is daar geen onderdeel van geweest. Sfeerverlichting maakt zo'n stad toch altijd extra gezellig in de decembermaand. Zorgt misschien ook wel dat mensen wat eerder gaan winkelen. Maar dat is nou juist niet de bedoeling. Bent u niet bang dat het misschien een verkeerd signaal afgeeft? Nee, daar ben ik niet bang voor. Mensen gaan er toch op uittrekken om hun boodschappen te doen. Nou, daar willen we toch een onderdeeltje van meegeven van de sfeerverlichting. Een stuk gezelligheid. Daarnaast heb je ook genoeg mensen die 's avonds even door de stad heen lopen. Hun wandelingetje doen met hond, zonder hond. En die willen ook een stuk gezelligheid. En vandaar denk ik dat het geen probleem moet zijn. De kerstversiering hangt hier al. Hoe vindt u dat hij erbij hangt? Ja, hij hangt er weer keurig bij. Hè? Nou, het is nu nog overdag, maar als straks vanaf 5 uur, half 6 het weer schemerig gaat worden, heeft het gewoon sfeer in de straten. En ik denk dat we dat mogen uitdragen, hoe gezellig Middelburg het ook is, ondanks alle coronamaatregelen. Nou, duidelijk verhaal in Middelburg, maar blijft de vraag openstaan: hoe gaan de binnensteden voorkomen dat er te veel mensen tegelijkertijd komen winkelen? Nou ja, de oproep is nog steeds, ga alleen winkelen en zorg dan dat je niet gaat funshoppen. Nou, de gemeente Middelburg hoopt te bewerkstelligen door extra koopzondagen te houden, dat het publiek zich verspreidt, dus niet op dezelfde dag allemaal gaat winkelen. En dat zorgt er alleen maar voor dat het wat veilig is voor iedereen. Mark van Leijden, dankjewel. Tot vanmorgen zijn er bij het RIVM 89 nieuwe coronabesmettingen gemeld. Dat is er 1 meer dan gisteren. En veruit de meeste meldingen kwamen uit Terneuzen, waar er 30 besmettingen bij kwamen. Er zijn sinds gisteren geen overlijdens- en ziekenhuisopnames gemeld. In de Zeeuwse ziekenhuizen liggen op het moment 32 coronapatiënten. Dat zijn er 4 minder dan vorige week. 19 patiënten komen uit Zeeland en 13 uit de regio Rotterdam. 10 patiënten liggen nu op de intensive care, 6 in Goes en 4 in Terneuzen. Jonge mantelzorgers kunnen vanaf vandaag een gratis griepprik halen. De GGD laat deze mensen nu ook vaccineren om de druk op de zorg zo laag mogelijk te houden. En de animo voor de prik is groot. Mijn moeder is 87, dus ja, ik zou het liefst niet willen dat ik haar met griep hier besmet. Ik ben mantelzorger voor mijn vader, die is 88. Dus je wilt toch alle voorzichtigheid nemen daarin. Ja, anders viel ik natuurlijk niet in de categorie. Ik ben nog maar 59 en dan is het toch prettig om te zeggen van nou, ik ga het toch maar doen.
Mensen kunnen zich tot eind november inschrijven en we verwachten uiteindelijk dat we op zo'n 500 of 600 uitkomen wat betreft de mantelzorgers dit jaar. Veel mensen willen die griepprik. Hebben jullie genoeg? Er is geen schaarste aan vaccin en mensen die nog willen kunnen zich absoluut inschrijven, want er is vaccin voldoende in Zeeland. De politie heeft 8 minderjarige verdachten opgepakt voor de mishandeling van een man in Goes vorig weekend. De man was het slachtoffer van zogenoemde pedojagers. Daarbij wordt een vermeende pedofiel in de val gelokt en mishandeld. Het slachtoffer belandde in het ziekenhuis. De verdachten zijn tussen de 14 en 16 jaar oud en komen uit Noord- en Zuid-Beveland. De huizenverkoop in Zeeland zit opnieuw in de lift. Vorige maand wisselden 580 woningen van eigenaar. Dat zijn 20 woningen onder het record van juli, de beste verkoopmaand in 2,5 jaar tijd. Dat blijkt uit cijfers van het kadaster. In oktober waren vooral tussenwoningen en vrijstaande woningen in trek. Het aantal bruinvissen in het Nederlandse gedeelte van de Noordzee is fors toegenomen. Volgens het CBS en de Wageningen Universiteit leven er 7 keer meer dan 30 jaar geleden. En dat lijkt goed nieuws, maar natuurorganisaties zijn sceptisch. Ja, ik vind het een beetje kort door de bocht. Hij komt meer de Nederlandse wateren in. En daarmee neemt het aantal bruinvissen in de Nederlandse Noordzee neemt toe. Maar je moet vooral kijken naar de totale context. In dit geval internationale Noordzee, zelfs richting Atlantische Oceaan. Hoe gaat het daar? Natuurorganisaties zijn bang dat de bouw van nieuwe windmolenparken en de toenemende drukte op zee grote gevolgen zullen hebben voor de dieren. De cijfers kloppen, maar raak daar niet van in een jubelstemming. China Reeves uit Goes ziet haar gehandicapte broer Dennis al maanden alleen maar door het raam. Ze heeft corona gehad en is bang om de instelling waar Dennis zit besmetting te veroorzaken. Dus wacht China op het moment dat ze haar broer weer kan knuffelen. Nou, Dennis wil natuurlijk ook even wat zeggen. Die wil ook zeggen gefeliciteerd met jullie jubileum. Dat zegt hij nu, dat hoor je. Dit is Dennis. Hij kan door zijn beperking minder dan anderen en wordt verzorgd in een instelling in Goes. Sinds maart durft zijn zus hem niet meer te bezoeken omdat corona hem en zijn medebewoners hard zou raken. Als ik iets van een virus mee die woning inneem, dan heeft dat natuurlijk zulke consequenties voor zo'n ontzettende grote groep mensen. Dus je bent daarin toch voorzichtig. Dennis thuis ontvangen gaat ook niet. Hij trekt een mondkapje af en kan dus niet met groepsvervoer. Een taxirit is al snel €50. Dus moet China doen met bezoekjes op afstand. Ik ga even kijken. Hij zit hier zo. Maar dat loopt vandaag anders dan gedacht. Oh, nee, wij wisten niet dat hij op de woning was. Dennis kreeg vannacht een epilepsieaanval en ligt te rusten. Dat geeft niks, ga ik even bellen. China moet het nu doen met wat turen door het raam van Dennis' kamer. Nou, daar ligt hij. China raakte zelf besmet met corona en heeft daar nog steeds last van. Door de hele situatie ergert ze zich aan de corona-ontkenners en mensen die de regels aan de laars lappen. En wil dat graag kwijt. Je moet je gewoon aan de maatregelen houden. Zet een mondkapje op in de supermarkt. En hoe eerder we van dit virus af zijn, hoe eerder het gewone leven weer kan beginnen. En dat kan met relatief weinig moeite. Met relatief weinig ben ik van overtuigd dat we met relatief weinig moeite we gewoon weer terug kunnen naar het gewone normaal. Het is gissen naar wat Dennis denkt en voelt en of hij zijn familie mist. Maar zijn zus, haar kinderen en de rest van de familie zouden hem graag weer eens willen knuffelen of thuis willen hebben. Dag Den! Hoe eerder, hoe beter. Top amateurvoetbal in Hoek is ook na corona mogelijk. Toch moet de Zeeuws-Vlaamse club nu op de centjes letten om het hoofd boven water te houden. Maar de toekomst van de club komt op korte termijn niet in gevaar. Voor de laatste wedstrijd van derde divisionist Hoek moeten we terug naar begin oktober. Hier is Jonathan Constantia in een troosteloos Woerden tegen Sportlust 46 op weg naar voorlopig het laatste doelpunt van dit seizoen. Nu ligt het sportpark van Hoek er op een enkele jeugdtraining na stil en verlaten bij. Toen de competitie voor de tweede keer stilgelegd werd, nam Hoek maatregelen om de gevolgen van de coronacrisis op te vangen. Dus toen hebben we gezegd van nou dan zetten we ook de betalingen voorlopig stil. Is dat de manier om het hoofd boven water te houden in deze tijd? Ik denk dat het de enige manier is.
Bij Hoek werkt het als volgt. De spelers worden betaald door de sponsorstichting, die met een begroting van enkele tonnen werkt. De stichting heeft de salarissen van de selectie tot en met oktober doorbetaald, maar gaat nog overleggen over de toekomst. De trainers worden niet betaald door de stichting, maar door de vereniging. En die betalingen zijn dus stopgezet. Je moet zorgen dat de vereniging op lange termijn ook gezond blijft. Maak je daar zorgen over? Op korte termijn niet. Als dit te lang gaat duren, wordt het wel een hele lastige situatie. Want dan is natuurlijk de vraag of je dit op dit niveau vol kan houden. Want de vraag is dan ook of top amateurvoetbal in Hoek ook na corona nog mogelijk is. Ja. Daar twijfel je niet over? Nee, daar twijfel ik op geen enkele manier over. Nee, wellicht zal het voetballandschap gaan veranderen. En dat wellicht ook spelers met minder vergoeding akkoord moeten gaan, omdat ze het hier minder krijgen, maar ook ergens anders minder krijgen. Dus dat er aan de hand, kijk, er zijn natuurlijk heel veel sponsorgeld wordt gebruikt om spelers te betalen. Als er minder sponsorgeld binnenkomt, kunnen de spelers minder betaald worden. Van der Staal vindt het besturen van een voetbalclub in coronatijd lastig. Zeker met alle regeltjes die erbij komen kijken. En hij staat daar niet alleen in, zegt hij. Ik denk dat er veel bestuurders af van haken omdat ze meer politieagentje of BOA aan het spelen zijn. Dan dat je nog mee bestuurlijke taken bezig kan houden. En daarom hopen ze ook in Hoek dat er weer snel gevoetbald kan worden met publiek. Dat is beter voor de club en de sfeer op en rond het veld. Dus hopelijk snel tot ziens. En aangeschoven sportverslaggever Stefan Nijpjes. Stefan, dit was Hoek, maar we hebben nog een club in Zeeland die in de 3e divisie uitkomt. Goes, hoe gaat het daarmee? Bij Goes worden de spelers nog betaald. Zeker omdat de trainingen vanavond ook weer gaan beginnen in groepjes van 4. Wel wordt er nog overlegd over de hoogte van het bedrag, omdat er geen wedstrijden natuurlijk zijn. Ja, nu ligt de competitie stil. Is er al zicht op een hervatting? Nee, nog niet. Wel is het zo dat de KNVB afgelopen donderdag 3 scenario's aan de topclubs in het amateurvoetbal heeft voorgelegd om de competitie weer te hervatten. Vanaf half januari zou dat zijn. Dit zijn die 3 voorstellen. De eerste is het uitspelen van de reguliere competitie waarbij de resultaten gehandhaafd blijft. Dan de tweede optie, dat is dat er een nieuwe halve competitie wordt gespeeld waarbij de huidige resultaten vervallen. En de derde optie is een opsplitsing van de 3e divisie die uit 18 clubs bestaat. Daar wordt dan een Noordpool en een Zuidpool van gemaakt. En dat wordt dan een hele competitie. Dat. En waar gaat de voorkeur vanuit van de Zeeuwse clubs? Naar die laatste optie. En dat heeft een paar redenen. Ze zijn af van die verre uitreizen naar Friesland en Overijssel. Bijvoorbeeld door de week. Want daar zijn ze wel een beetje bang voor bij Hoek en bij Goes. En ook vanuit sportief oogpunt. Omdat die resultaten dus vervallen. En Goes stond laatste. Had nog niet gewonnen. Dus die kunnen eigenlijk weer met een schone lei beginnen. En datzelfde geldt eigenlijk een beetje voor Hoek. Want die hadden ook wel wat averij al opgelopen. Kijk, dus kunnen ze toch een beetje van profiteren nog misschien. Wanneer is er meer duidelijk? Begin december dan neemt de KNVB in ieder geval een beslissing over deze scenario's. Maar de vraag is natuurlijk wel of alles door kan gaan, omdat er nog geen groen licht is gegeven door de overheid voor de hervatting van de competitie. Stefan Nijpjes, dankjewel. Het was zonnig met aan het einde van de middag wat bewolking. Bij een zwakke zuidwestenwind werd het uiteindelijk toch nog zo'n 10 graden. Morgen start het juist met bewolking, maar 's middags klaart het op en komt de zon weer tevoorschijn. Het wordt dan ongeveer net zo warm als vandaag, maar er staat dan wel iets meer wind dan vandaag. En straks nemen we een kijkje in het Industrieel Museum in Sas van Gent. Weven en breien was ook een groot onderdeel van de industrie in Zeeland. Hier zien we een sokkenbreimachine. Dit komt eruit uit een sokkenbreimachine. Ja, dat is dan geen sok, maar die werd dan doormidden geknipt op het lijntje. En dan werd die door een stikster aan elkaar gezet. En dan had je een sok of een kous. Dat dus straks, gevolgd natuurlijk nog door het uitgebreidere weerbericht. Voor nu nog een fijne avond.